Ik ben de laatste dingetjes aan het inpakken, want zaken weer geen goed. Op boord, op vakantie. Nou, we zoeken dus op vakantie, maar nou had hij nog een verrassing van mij, hè? I need your love. I need your time. Kun je dus echt binnen varen, maar kun je echt bovenop varen. Dat vind ik zelf altijd wel fijner. Ik al rijdt het. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben de laatste dingetjes aan het inpakken, want zaken weer geen goed. Op boord, op vakantie. Oh, en boeken zei ik mij net mij. Want, waar past de boekenzaken? Tante, ja. Timo en Renzo en tante Femke, die komen in de huishoes, dus die passen op boek en op poes. En dan kun je een weekje bij de boord. Dus ik zal de laatste dingetjes inpakken. Hij is klaar met je werk? Ik ben klaar met werk. Sure, die had nog even een klusje die van de morgen. Ilde koest nog even, dus dan kun je mooi inladen. En dan kun je die kant op. Wie neem je mij? Wat zijn de zaken? Daarom krijgt wel haasdel. En ik dacht eigenlijk, de ene has een hazen en de andere has een haas. De ene hazen en de andere hazen hast. Ja, dat graf kunnen ook bij mij altijd, hè? Hihi. Maar we zoeken dus op vakantie, maar nou had hij nog een verrassing van mij, hè? En voor u. Ja. Ja, dus we zijn onderwijs. Dus ik ben heel nieuwsgierig waar we heen gaan. Waar gaan we heen, Heid? Maar we dat al weten? Naar Ljouwert. Naar Ljouwert. Nou ja, wie let dus maar verrassen aan het zaken. Ja. Ik denk van, kom op vakantie, dan mag we niet in het fort, hè? Ja. Ik ben heel benieuwd. A few moments later. Wat is dat dan, mooi? Waar gaan we heen? Dan valt me bij weer verkeerd. Waar gaan we heen? Welke winkel? Maar die witlatters. Die sportwinkel, bij jullie sportartikelen. Ja, die En is het nou voor mij of voor zaken of voor beide? voor iedereen. Voor iedereen. Ja, want ik ben na je weekendje, dus daar weet ik een beetje van, Dick. Nou, ik ben heel nieuwsgierig. Wat zullen ze? Wist je ook een beetje nieuwsgierig zijn? Ja, met mij. Oh, nee, dit is wel hier. Ach, bal. Dit is wel hier. Ja. Waar die bedaan is? Waar die bedaard is, dat weten we net. Ik krijg wel een beetje een donkerblauw vermoeden van wat het wezen kan. Ah, een subboertzaken. Hoe is dat? En dan kan die natuurlijk mooi mee op vakantie. Ja. Op plaats. Leuk. Welke dan? Welke dobber. Ik vind deze wel mooi. Die is mooi, hè? Dit is lekker zacht. Ja. Wat leuk, dankjewel. Wat een goed Deze idee. van? Maar welke dan? Ja, maar wij hebben vrije hoe wat? We gaan even vrije hoe Ja. wat. Ja. Was dit? Past dit? Ja. Gisteren heb ik al eerst subs zaken. Maar wij wisten niet welke waren, maar we waren even vrije. Hey, dit zie je lekker. Ja. Later. Nou jongens, nou is het wel wat. Maar ze zijn als warme broodjes over de toonbank in, dus ze zijn op. Nou ja, die zijn als je gewoon onderwijs of met de boordvlot binnen willen omheen, hè. En Saka, wat hast u het zo? Deze. Ik mocht Een bal. vanuit een bal gaan. Een mooie zachte bal, hè? Een fjouwer. Net, een hudden. Nou, maar wel een fjouwer. En dat is een minder zwierig die ze oors altijd Ja. hast. Weet je Nou ja, dat niet? dus subplanken kind het voor mij. Wel een superleuk idee voor jou. Dus we gingen gewoon zien op onderwijs. Misschien een treffen of nog iemand bestellen kunnen. En dan is je wat wel. Oh ja, en waar hebben we nog op zaken? Waar gaat Muis mij? Rolf Jan gaat een nachtje mij op de boot. Dus die mag ik nog even oppikken. Misschien waar. Had hij het leuk vindt. Ja, als hij het leuk vindt, dan weer het leuk vinden, hè? I need your love. I need your time. And touch my own. Make it right. Ja. En dat versje van TikTok. Ja. Oh. Zijn tegelijk. Leuk man. Wat zei ze? Oh, de TikTokkers. Nou, we zijn op de boot. Ik had meestal de plak. Ik zal nog even heel haar bedwoord opruimen. En ik dacht, ik jou hem even een lietse rondleiding. Hoe het er hier binnen zit. En dan aanstek even van de boeten kan natuurlijk. De jongens zijn mooi aan het bordje. Jelke, die is met Ildo dwaan. Die had krijgt even koest. Dus die krijgt de kleren rond. En dan gaan we aan even op een struin even ergens wat eten helden. Dit is het schipkamertje van de band. Nou, in principe sleept zaken dan boppen. En
Ilda beneden, maar ik ga nou het bed zo opmaken voor Roelof Jan, want die slaapt hier Joen. En we gaan voor Ilda een campingbedje meenemen, dus dan kan Ilda daar vannacht in koersen. En dat campingbedje broeken we ook altijd boeten. Als we dan onlezen moeten, dan kunnen ze daar even in als een soort box. Dus die stiert eigenlijk altijd achter op het dek. Maar nou ja, dit is dus het bennekjanneke. Nou ja, je haalt het heel wat zo in, dat zien we wel. Nou, en dan ga ik de bennenkleintjes hierin. En de zaken zien klein. Ja, shit, maar het komt correct, hè? Dat komt correct. Er is nog een matras en die kan dan bij een tafel zetten. Je kan sterk nog een berg van mij. Eventueel als er nog meer mensen komt te sliepen, dan shit, die kun je dan oplezen, dan kun je daar sliepen. Hier ga ik eerder wat kleintjes in. Oh. Nou ja, die lezen hierin. Krijgt zeker tussen naar de plek gaan. Hieronder nog de zwemklein, dat soort dingen. Dat is dus het stipkamertje van de Ben. Dan hebben we hier dus een zithoek. Nou, daar kun je speeltjes er maar aan zo'n bijt. Ik ga hier wat bordsport voor de Ben onder. Matrasje voor Ilda. En nog zo'n soort zitkastje. Ik kan Ilda ook boeten zitten. Ik zit zo'n versnoeren, zeg maar. Dat is echt een zitje. En dan van die makkelijke dingetjes die we handig kunnen. Dit is het keukentje. Mijn oventje, magnetron. Gasfornuisje, kraantje, koelkastje. Dus eigenlijk wel van alle gemakken voorzien. Even zien. Ik was hier in de stuurhut, zeg maar. We varen eigenlijk altijd boeten. Ik kun je dus echt binnen varen, maar kun je echt bovenop varen. Dat vind ik zelf altijd wel fijner. Ik wil ruimte tot een beetje, dan hebben we altijd de kapperoe en dan varen we nog boeten. Als het wat mooier zeg, maar dat het echt niet waar is, kun je dus binnen varen. Dat is wel heel mooi. Dit kist ook een derde van mijtje. Nou, dat is echt voor een volwassen persoon wel mooi lang. Maar dan mag dan één kind sliepen. Net waar, nou, ze kan wel één keer prima sliepen. Dus dit kist ook nog een derde van mijtje. Nou, dit kun je hier in het trapsgat. Want Ildo begint natuurlijk al wat te draaien. Dus als we Ildo hier op groen had te lezen, dan we die in het trapsgat. En dan kan dit hekje dicht. En dan kun je met en dit hekje, je hebt zaken, kan ook dicht. Ja. En dan kan de Ben net uitnaaien. Want als het onlijst, dan moet de Ben hun even zelf vernieuwen natuurlijk. Oh, dus ik kan dus af in de box. Denk erom als de vingers er net tussen kruis komen. En dan is hier de sleepkamer van jou en mij. Nou, kom maar even. Hier is de sleepkamer van Uurs. Nou ja. En dan ga ik hier. Kom maar hier over even. Ga ik een kust aan? En in deze kast. Handig, hè, die Ben erbij. Ja. Er zit een ja, want als we ons varen, dan schommelt het wel eens een beetje, dan waaien alle dwars. Dus alles zit eigenlijk maar een hekje vast. Die heb ik min klein en Jelke truien. En dan had ik hier de handdoeken en hier Jelke zijn kleding. En ja, handdoeken. Ga je ook handdoeken mee? Sure. En hier is ook een televisie, maar die broeken we dus ook nooit. Dus je gaat nooit televisie op hoor. En hier nog een toiletje. Nee, ik heb... Oh, dan ga ik door de wc helemaal het chillen. Dan zeg je dat het weer door is. We gaan ja. Dit is dus de wc die uiteindelijk bij deze sleepkamer. Kist eventueel een keer douchen. En dan er zit wel een stapje, maar dat doen we net eigenlijk nooit. En dan hebben we hier achter. Dus echt nog even verkeerd, ik zie hem nou. Maar dit is voor de Ben dan wel handig. Dan is hier echt nog een wc'tje. Sure. Dus nou ja, krijg dat. Ik vind het altijd wel lekker om alles wel een beetje een plakje te gaan. Ik hou van, oh dat weet je inmiddels wel denk ik. Oh ja, de jassen nog in. Al je vakjes en gatjes. Soms begin de boot, of dit is de boot van mijn ouders, begin die boot al een periode en vies nog steeds vakjes. Denk oh, daar kan ik wat onder of in. Hallo! Hey Hilda! Zit je weer mooi? Hoi. Hoi! Hey schat! Nou ja, hier is dit dus het campingbedje. Wat ik zei van nou, we allemaal lezen, dan of varen, dan kind de baby hierin. Dus je zaken als je zwemdiploma. Dus die maar hier achter zonder zwemvest. Maar als we varen en hij wil voor op een punt, hier los, dan maakt hij wel zijn zwemvest hoor. Ik zie hem de boot ook even chillen. Daar zit nou de kap nog hoe hinnen. Maar daar varen wij eens altijd. Dat vinden we toch het mooiste om te varen. Ik zal even van de stijgers chillen. Ja, nou, Bennewijn, die laten we heel vaak op een steiger staan. Oerdij, hoe het hield het op en af. Ik zou eens dit is het skip. Leuk hè?
De nymphea, voor mij is dat de wetterlelie, dus het pompenblad. Zaak het step mee. Je mag kiezen fiets of step. Nou, weer de step. Je wordt eerst beide, maar we zijn dat wel net. Maar het is altijd wel handig een stuk rennen of verkeuring dat hij dan wat mij had. Nou ja, zo wat. Ja, dat dienen wij vroeger ook, maar de jongens watje dan, denk ik, hier onder het zeil. Ze hebben share. Je zit wel heel tjuster wezen. Hallo. Ja, share wezen. Hallo. Nou ja, als we dat morgen even varen, als we dat eten gaan, dan laat ik dat echt nog wel even naar je zien. Want dat is echt wel heel mooi. En dan is het mooi, precies heel mooi heeg. Dus ik is mooi, heel mooi hoe het beter in de zien. Dus dat is hartstikke leuk. Nou, ik zal even wat eten voor de jongens regelen. Of we gaan ergens even eten en dan zorg ik je morgen wel weg. Hey, ik zou zeggen, vond dit een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtong omheen. En via het net de chillen te downloaden voor op die tablet als telefoon. Hey, en naar het vlog. Hey,